Een maand later dan op Bonaire wordt in Nederland dan eindelijk het culturele feest gevierd. De Dia di Rincon. Dia di Rincon is voor mij het wederzien van vele bekenden en sommige familieleden en de gezelligheid. Want Bonaire is vreedzaam, maar de Rinconeros die zijn gezellig. Binnen wordt er al uren gedanst. En buiten wordt het prijzenspelletje Bon Counet gespeeld. De muziek, sfeer, tradities, bijna alles is in Tilburg eventjes Bonaireaans. Behalve het weer dan. Ik sta versteld van dat het toch druk is geworden. Antilliaanse mensen houden niet van regen. Maar de Bonaireanen, regen of geen weer, ze komen wel. Dat zijn Bonaireanen. En voor wie de Bonaireaanse sfeer wil proeven, in september weer een groot feest.